Je groeit op in een onzichtelijke vraat van rucht is rucht en krom is krom. Krijg je van huis uit een set weerde mooi wat je net omheen kennen. Maar gaandeweg verroert die vraat en zelf verroer je mooi. Antwoorden, zo docht blikken, binnen onder de tijd onderhevig en voldoch opeens net meer. Je moet er zelf nooit denken over het hoe en wat van het leven. De vraag is, hoe redden wij ons mooi wat we mooi krijgen en het leven ons brengt? Hoe maak je weer keuzes? Wat is daarbij uw kompas en wat houdt u daarbij op koers? Dit is een van de zeldzame, mooie simmerdagen in deze nog jonge simmer. En die komt gewoon ontzettend mooi. De kopjes, de koffie rint. Nou, zit het dorst altijd zeker. Ja, dat doe ik wel vaker. Maar ja, dat doe ik wel vaker. Dus heute wie vroeger boerenarbeider. En het dan op melkfabriek werken. Dan in Friendship bij week en gewoon te verhuizen. Maar wij binnen geboren, nu ben ik in Tjom. En we kwamen uit een gezin maar totaal 6 ben. Groot gezin dus? Groot gezin, ja. We hadden eerst 4 famkes en toen kwamen de 2 jongens, nog Lume en ik, een tweeling. Net verwachten, want dat werd toen natuurlijk net bekend. Hey, en ging je met kerken? We zijn Nederlandse vorm te opvoeden, maar doe het voor u is het kerkentijd waar gingen wij naar de zondagskwallen. En via de 6 uur altijd een vrijlied. We mochten op snijders op ijsbaan hier en dat soort zaken. En wat heeft ze van die harde mem gekregen? Nou, misschien wel het harde werken. Ja, ik denk er al. Maar ik, de ontspanning, ik wil het feestje bouwen. Dus heute mocht ik graag even. Men mocht ik graag even doen, stijl doen ze dan. Dat ken ik net, dat ik net ongerurven. Dus heute weer een ijszieker, ik heb wel ijszacht, maar nu meer. Visje, nu meer dan is heute. Maar dus even de kroeg in, dus even gezellig zitten, dus even mijn meisje komen in. Ja, dat is heute natuurlijk geweldig. Maar u zou men werkt een hut. Dus men zit erbij toch. Nou, toch werkt de man vroeger misschien mooi klein mooi en dat soort zaken. En dus had die hier die dan in heeksters en bloemen en weet ik veel wat meer, maar voor de rest die ontvangsten. Nou, ging me terug. Ja, dus dat weer wel een norm, zeg maar. Je moest hem wel even dwaf voor je geld. Ja, nee, anders kon ik naar erom komen natuurlijk. Want het weer toen net zo zoals nou. En nou, dat is het hier aardig rooid. Ja. Maar we konden wel elke keer op vakantie. Dus vakantie is voor mij heel belangrijk. Vakantie voor de band vond ik heel belangrijk. En vind ik nog heel belangrijk. Dat je gewoon 2 weken op vakantie gaat. Dan zal iedereen zeggen, ja, dat beul is toch mooi op vakantie. Ja, maar ik krijg me dat wel mooi. Maar het gaat er omdat die band voort. Dus hadden men gewoon altijd, ze redden het altijd op om op vakantie te gaan. Maar dat is ik wel zo. Hendo is altijd aan het werk. Dus houdt wie altijd aan het werk. Maar er komt straks wel een tijd dat ik minder werk. Ja, dat was het ook. Ja. Het is al zo dat ik in juli al stap met RTV Noord. Dat jouwt meer tijd, maar ik tijd voor nieuwe ontwikkelingen. Want je moet wel bijblijven, vind ik als persoon, maar alles wat er gebeurt om me heen. En er zal in tak om zelf vast aangebouwd worden. Maar wanneer, weet ik nog niet. Wat is het voor camera? Een broadcastcamera, dus uiteindelijk geschikt voor televisie. Oké. En dan neemt ze dingen op, ja. Mensen, het gaat niet zo goed met die voorspellingen van mij over het voetbal. Voor vandaag toch wel een paar moeilijke wedstrijden. Als we kijken naar de Grieken tegen de Tsjechen, nou die Tsjechen die stelden teleur, dus... Hey, ik hier die vraag om die kaart mee te nemen, die ervoor die light. Ja. Dat is een kaart uit de winter. Ja, mijn broer heeft dezelfde kaart gekregen. Dat is deze kaart. En die is van de site. En die is op de mandies, of op de snijs, nog skreun. En op de mandies is kennelijk op postdien. En dat is wie hij overleden. Dus toen ze hem kreeg eigenlijk, toen wie die er niet meer. Nee. Wat een apart verhaal. Dat is wel een apart verhaal, hè? Van ja, hart zitten. Van hart. Mooi, hoor. En het is ook nog winter in deze winter. Ja. En natuurlijk, hij ziet elke snijtjoen nog in de kroeg. Hij heeft dus de snijs voordat hij... want dat vind je altijd een geweldig jongen. Snijtjoens even in het café zitten in Jalbeer. En dan ging hij om een oerenwalden met de taxi, de huis.
Nou, en dan kreeg iedereen nog een tuut in de seat en dan ging ik voort. En dan dat weer het verhaal. En dat hier de snoeis, ik niet, maar veel de snoeis net lekker. Maar hij zei, ik zit daar weer nog even in een café dan hier thuis te zitten. Nou, en op de eerste morgen waren we bellen dat hij overleden is. Ja. En ergens tussen dat moment en het overlijden had hij de kaart verstuurd dus. Ja, maar het is in handschrift ik nog. Ja. Alle banden een kaart kregen. Dus bij alle banden is een kaart komen op het moment dat hij overleden is. Ik vind Dus sommige dagen letter, op een basis, sommige op tizi. Ja, dat is raar, hè? Steed dan tizi, maar is net bestil. Op ja, wat tizi morgen nog heel gauw bekend maakt. Maar ik bedoel van... Ja, nou, dat soort dingen gebeuren ik. Dus die kaart, die bewaar ik weer. Ja, goeiemiddag, Femke. Ja, maar de zin komt er nog wel even wat meer bij. Dus er komt wat meer fleuring van de midje. Op het stuit is het haast oeral meest bewolkt, skielige bewolking, 13 graden, zicht 33 kilometer en een nat na de eerste wind krijgt jou rond 5. 13 een hele graad in Vlaanderen en de Westerijn, 14 een hele graad in Bakveen en Snit, 15 is Brechten, 14 een heel grauw in Soosbjerm en in Grauws. Ik ging nooit toch dat ik waarman wilde zo, hè. Toen wij in Havo Fjouwer een repetitie proefwerk gingen door heel gelegen drukgebieden maar aardrijkskunde. Nou, dat was net dit keer een Fjouwer op het weer een zoutje. En die heb ik nog eens een keer tastjoerd gekregen van iemand die bij mij in de klas zit, want die hier een heel heeg cijfer. Dus dan heb ik laten zeggen van geweldig. Maar dan weet je dus dat op dat moment dat er net in zit. Hij is natuurlijk bol en dat zal net oors wijzen, dat zal. Dat zie je vergraven, maar dan met mijn onorkant mij dat ik accepteer en ik heb altijd een sign van nee. Maar dan is natuurlijk altijd een bol gevoel van het waarhand. Want dat was kind het net. En dat kind net, samen plotseling in 1928 opkomen, cursus wij in het weer helemaal niks om dan en dan dit worden. Dat kind net, maar ik ging het nooit verwachten. En wat betekent eigenlijk die werk voor jou? Bist jou die werk? Ben ik mijn werk? Nou, weet ik. Nou, dat weet ik, ja. Ik denk dat... Ja, ik ben iemand mijn werk. En dat wil zeggen dus dat ik... Maar ik kan dik loslitten. Als ik in Joen ergens ben, dan is het echt net zo dat ik... behalve met spannende periode lezen. Overstijden koortsen, slachters, belangrijke dingen, dat soort zaken. Maar voor de rest, dan kan ik dat loslitten. Maar ik ben wel het werk. Want ik moet zelf de verwachting, ik presenteer zelf, ik veel meer verantwoordelijk van mijn eigen uitspraken. Ik kan het net zeggen, jongens, die computerkaarten hint helemaal fout en daardoor is mijn waarschuwing meer. Want ik maak ze wel dus ik maak ze de keuze hoe die waarschuwing. Hoe lang heb ik nog, jongens? Oké, nou dan kan ik net alles in volken krijgen, want ik loop achter. Oké. Waar komt die passie bij? Want zonder passie kerst dit net van. Van maas, weet ik hoe betiet, dat jongens, weet ik hoe let. Nee, dat vreeg ik niet wel zo. Ik begin maar aan zo'n kwartier of 6 en ik jongens terug totdat ik het waarbrug van SBS opnam. En dat is hoe let? Ja, dat om 8 uur het zien vrachten is de laatste live. Dus dan ging ik naar huis. Dus dat is een 14-urige werkdag. Ja, maar er zit ik wat een periode tussen dat ik niks doe. Dus dan krijg je wel wat oren Oh, maar om. het maakt me niet als zwaarder, maar... Ja, nee. Maar het is zo van, er komt die passie bij. Die is erin gegroeid. Dat is heel raar. Het is net alleen de passie, het is de uitdaging, het is het hele fenomeen waar wat erin zit, maar alle elementen, af en toe de elementen, wat die natuur docht. En dan moet je wel zwaar genoeg. En je super dat ding gebeuren en dat ding oorsbinnen. En dat maakt het wel levendig, want het waar is net elke dag hetzelfde. Maar zwaar gaan we maken, is die zwaar genoeg dan? Nou ja, je zegt, als ik vanaf, reken ik dat ik vanaf 84 bij de omroep begonnen ben. En
zette het kantelpunt met de opwarming die versneld ging is van 1990 onder mij nou. En je zette dat op een rietje. En je zag wat er al je bad is en wat er al je bad op het stuit. Mooi het waar overal en de extreme nemen dat. Dan maken ze die wel eens zwaar van ja, hoe komt dat nou straks in de toekomst? Tot hoe vier gaat dit terug? Ik kan het net zeggen. We kunnen alleen een vergissing van wat we verwachten. Maar we kunnen net zeggen van, zo wordt het in 2050 of 2040. Ongeveer is dat berekenen door de wetenschap. Maar de wetenschap heeft het altijd niet, want die natuur gaat zien om. Ja, dan heb je het weer over... Dat waren met echt de elementen, ja. En over het feit van, met die passie waar je komt, is het interessante van het verhaal. En de uitdaging. Want elke dag is weer een uitdaging. Wist, ik denk dat de combinatie is van een waarschuwing, maar de elementen bezig is, de uitdaging. Wil ik de presentatie daaromheen, dat is dat ik nog uitdragen kist. Precies, wel graag in de belangstelling op zich. Nou, ik zal die vertellen, toen ik bij SBS begon, toen zeiden ze mij van, hier is een nieuwe bekende Nederlander. Toen dacht ik, hou op te zeuren. Hou op, ik doe het om van mijn hobby een beroep te maken. En dat is ik zo. En dan de rest komt erbij, maar dat kist van tevoren nooit inschatten. Je kist nooit inschatten hoe het gaat. En daarom zeg ik altijd, het leven is een proces. Een proces kist begeleiden, maar een proces kist net terugknippen. Een proces kiest ik net op Nederland. Het proces van die leven erin terug. En dat er wat oren dingen in zitten en dat er kronkels in zitten, jij erbij. Maar als ik het terugknip, je dat mooi terug. Want ik had het net zin. Als je jezelf bent in het leven, dan slaagt het alles ik veel beter. Want dan hoe je net verloren. En deelde ik van een relatie, dat is geven en nemen, zou het me altijd, dat snap ik. Maar je moet jezelf net te volle verloren om een relatie stand te houden. Want dan komt het niet goed. Als ik in je dagelijks leven, in je dagelijks werk, 100% oorswezen maken om dat werk te houden, om jezelf te wezen, dan komt het net goed. Dus ik zeg altijd niet jezelf blouwen, jezelf wezen. En daarmee ik jezelf kennen. Over keuzes die ze maken, ja, dat is natuurlijk... keuzes die ze maken in het leven houden verbonden mooi in een relatie om te trouwen en band te krijgen. Maar als je het werk hebt en het waar, dan is het dan de keuze geweest om in 1978 te beginnen en zijn maar die cursus wij in het weer. Dat is een keuze geweest voor mij. Ik zat je ook, ik wil eens wat oren, zoals al die oren, ik wil eens even, liet ik het waar eens kiezen. Nou, dat weer, en dan rint alles en dan gebeurt alles en dan is op een gegeven moment contact met Hans de Jong. En dan is het op een gegeven moment de Franse krantenwest ingekroost. En zei hij, ja, maar Lever, dat is toch voorspellingen dus. Want hoe het West gaat, dat is wel leuk. Maar wij vinden voorspellingen van leuk. Nou, dat ben ik toen maar doen. Ja. En die keuze, uiteindelijk, omdat het wan heeft natuurlijk van een groot deel die leven wel bepaald. Ja, maar dat wist van tevoren net. Maar het is wel een keuze. Die s'nachts, dus die leven zit vol keuzes. Keuzes maak je gaan stellen elke dag. Of je maakt keuzes waarvan je weet van, nou, ik weet niet dat het wel goed komt. Maar je doet het en dan sting ik voor de consequenties. Ja. En wat luidt onder de basis van die keuzes? Wat vind je toch belangrijke waarden eigenlijk? Ja, die waarden zitten eigenlijk in jezelf. En als ik het over belangrijke waarden heb, hoe ik naar oren doch en zag, dan heb ik altijd zo'n, je met elkaar wat in de waarde lid, en dat is een waarde. Je moet elkaar respecteren. Dat is net altijd even makkelijk, want we staan heel gauw klaar met een vooroordeel of een oordeel. En soms betruip je er zelf ook op. Dan denk je, ja Piet, wat zei je altijd? Dat kind dus net.
Een waarde is ik om mensen in een waarde te laten niet ik bij dat je mensen het lucht in de eigen kunnen. Dat is zo'n soort jaloezie. Dat kind van relaties hielden, maar kan ik gewoon van het omgaan hielden, kan ik gewoon van bedrijven hielden, kan oerhap hielden. Iedereen dacht zijn best. Maar ik ze vaak vragen van, nou wat vind je dan van die en die collega landelijk? Dan jou ook toch even geen commentaar. Ik kan er wel mening hebben, maar dat heeft helemaal geen zin. Want wie is daar nou bij gebaat? De media die wel een ruil hebben omdat die nee, er is heel griffig en een keer een ruil ontstaan, dat is toch een opmerking van mij. Maar dan is het net persoonsgericht. Dus net op de persoon richt. En het oorsom, omdat je nou een bekende Nederlander bent, vinden heel veel mensen natuurlijk wel wat van die. Ja, dat weet ik. Dat kom je regelmatig zien. Zie maar op internet, teletext, zie maar op internet. Ik bedoel, de vrouw luidt hier. Er zijn natuurlijk een heel soort mensen die hebben mening om mij. Maar ik wil eens dat het mensen mij dan kinderleerd hebben. Dat die mening wel eens wat bijschaafd wordt. Maar wat kind gewoon van? Ik bedoel, dat zijn dingen waar ik van zei van, nou ja, iedereen moet een mening om je hebben. En men zei het en men docht het. En daar moest maar leren leven. Ja, want wat dat betreft, die keuze had ik hele vierstrekkende gevolgen gehad voor diezelf. Dat is nou het leven lijst was dorst, of net? Ja, maar ik geniet wel van het leven. Ik denk altijd dat mensen soms wel te min genieten van het leven. Er zit er natuurlijk altijd een periode bij dat het net goed gaat. Er zit een periode bij dat je net goed in je veld zit. Er zit een periode bij dat er van alles en nog wat om je heen gebeurt. Maar ik denk wel van, wel genieten. Want ik sta over het algemeen positief in het leven. Maar ik heb natuurlijk wel eens de pest in. En ik heb wel eens een mis in. Maar ik heb wel de keuze maken. Ik doe dit. Het werk heeft me toch een hele hoop dingen hinslaan. Dus dat je hoe dingen hinkomen. Ja, ik wil signaal hand dat het lichaam zegt van hou Piet, denk een beetje om jezelf. Maar dan maak ik de keuze zien. En dan maak ik de keuze van oei, ik moet wat meer naar mezelf luisteren. Of, maar ik wil wel genieten wel, positief. Zo vol mogelijk. De zinnenkamer die wordt aardig trog hier bij Cor met de Zoon. Maar dat we hier net overal zag, hoeveel die zinnen wel terrein doen. Mooi. En daar mooi droog waar. En de temperaturen, ik zei het al, het wordt een koude dag. Het zijn 14, 15 graden. Ja, sneeuwen. Wat moeten we ermee? Het wordt een dag mooi, stop. Ik doe het fout, hè. Met beton beginnen vrij. Ik doe sneeuwen wel goed. Zeg hem op, pak hem op, ja. Hartstikke een gezin. Ja. En voor het gezin en die vrouw heeft het gewoon ik weer gevolgen gehad. Natuurlijk, maar dat is net alleen bij mij. Dat is bij een heel soort relaties aan. En oer meispersen heeft dat natuurlijk een gevolgen gehad. En dat hele jaar werkt net. Ik bedoel, daar ben je echt net vrolijk van worden. Ja? Ik bedoel, daar ben ik net vrolijk onder worden. Maar ik moet wel zeggen dat op het stuit het aardig goed gaat, maar je zal hier. En dat we het, in ieder geval, ook als vrienden en vriendinnen en vrienden binnen. Ja, want ja, uiteindelijk is het zo'n skiering natuurlijk wel een behoorlijke impact op je leven. Ja, maar dat heeft hij bij iedereen, denk ik. Ja. En dat hier bij u is natuurlijk bijzonder, want je wist waar het uiteindelijk terugkwam. En als ik op dat moment zou niet als ik hou op mijn baan, dan wie de gevolgen nog zo wedstrijd zwien. Want ik bedoel, ik ben natuurlijk wel een hele lange tijd op televisie. En als ik stop, dan kan iedereen mij de eerste jaar niet nog. Ja. Zo simpel uit het. Ja. Maar dat wie wel een belasting, dat vond die vrouw wel een belasting in elk geval. Hè? Die bekent hij, dus dat heeft er wel. Nou, maar dan hebben we er een heel soort orde dingen omheen. Dat de roddelpers informatie kreeg uit het privéleven plotseling en dat stier dan erin. En toch komt dat nog weer van mij. En dat je weet dat mensen niet altijd zien mooi dat soort dingen verkeerd zijn. Nou ja, ik ben een nobel moment. Maar het heeft natuurlijk al wel zijn impact hand. En natuurlijk, als je ergens binnen wil onspelen, natuurlijk willen mensen met mij op foto, natuurlijk willen mensen een handtekening. En ik zeg dat, mits ik de tijd vrij, de meeste maatjes krijg ik tijd van, ik dan. En welke ik dan, hoe en wat,
Het zijn de mensen die naar me zeggen. En ik vind dat die dat verzinnen. En als mensen op een hele andere manier aan mij presteren. Volgens mij is het feest in Hardenberg, of niet? Ja! En hebben jullie vandaag mooi weer gehad? Ja! En we staan hier eigenlijk op een soort strand. En dat heeft alles te maken met wat er vandaag plaatsvond. Ik zal het werk net op Jan. En zolang als ik het leuk vind. En zolang als ik mijn leven erin kwijt ben. Want het is mijn leven, het werk. Mijn hobby is mijn werk. Ja. Nou, een betere gouden greep kun je net krijgen. Nee. Want net iedereen heeft een hobby als werk. Maar het is wel zo roem. En je kan altijd waarom zien. Je kan waarom zien hoe het gong is enzovoort enzovoort. Het zal soms ook wel zijn matten. Maar je maakt ik fruit. Ja, maar zo is het wedstrijd van? Ja, maar dan... Mensen zeggen wel ja, maar ik zeg net nee en ik zeg net ja, want dat ken ik net, want ik weet nou de consequenties. En ik weet net hoe ik dan denk. Ik weet nou hoe het is. Aan de ene kant zeg ik, als ik weer die keuze moet zoeken, van hoe maak ik van mijn hobby een beroep, zoek het weer dan. Zoek verkiezen, want het is je passie, het is hier alles. Alleen nog, omdat je nou de consequenties weet, dan zou je misschien in de beginfase daar wat anders mee omgaan. Wie zal het zeggen? Misschien emotioneel een therapie, hoe gaan we ermee om? Maar dat weet je toch net wat je het zien komt. En dat bedoel ik nou met het proces. Het proces van het leven is een proces dat je terug totdat je overlijdt of tegen. En dat proces, dat kun je omboegen, kun je keuzes maken, maar kun je het knippen. Kun je net opnieuw beginnen. Kun je net monteren. Kun je net monteren. Het is een filmpje. Het is geen filmpje. Nee. Het totaal is van een film, van je leven. En dan kun je net... En er zitten dingen bij, was misschien goed de pest door is, maar ook wist van tevoren net alles wat op die tak komt.